Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert met optredens om de oren van Tietmachines. Een heel bijzonder project. We hebben uit Canada Bobby Dove, countrymuziek. En we beginnen met Katie Kars en haar band. With golden hair and pretty pink cheeks, what could be a worry? With clear blue eyes, it's hard to see. Dark eye can be broken. All this time, you're playing blind. You're throwing shades, and I've never felt so lonely. But your golden hair and your pretty pink cheeks never caused you worries. Yet you won't leave my mind. Hey Adeline, it seems we both just colorblind. Hiding our eyes, fighting the colors we might find. It's kind of a crime. What's there to fight if you believe everything's uneven now? And holding on to what we're taught is causing all this distance, but nothing's right. Your words like knives, you're shaking up the people right beside you. You're fighting blind if you believe that everything's uneven. Yet you won't leave my mind. Hey Adeline, it seems we're both just colorblind. Hiding our eyes, fighting the colors we might find. It's kind of a crime. Know what is knowledge, that feel what is right. Think of the outcome you wish for. 'Cause now is the moment, yes, now is the time to lose all your judgments in stride for multiple colors in life. Hey Adeline, it seems we're both just colorblind. Hiding our eyes, fighting the colors we might find. Hey Adeline, hey Ja,
Wat een geweldig begin van deze aflevering van Noorderwien. Katie Kors van Orangine komt ze van het Jereveen. Joet is bij haar bandje en ja, ze werd al een tijdje in Greensloon. Ze maakt het mooie vestjes. En ze had het aardig druk gewoon met de popronde. Goed, straks de gast hier en ik live nog optredend in deze studio. We beginnen met mijn volgende gast. Ze komt uit Canada bij. Bobby Dove en haar muzikale maat. Ze ben on tour en ik ben blij dat ze hier te lonen kwam. Het is haar eerste tour eigenlijk terug Nederland heen. Bobby, welcome to the show. Thank you, Willem. Who's your mate? That's Nathan Gray on the pedal steel. Okay, and also from Canada? From Canada, yes. Yeah, Toronto. Toronto. Yeah. How's the music scene there? It's great. Yeah, it's beautiful. Lots of musicians. It's a big city, so there's tons of venues and lots of musicians and lots of stuff going on. Yeah, yeah. How did you meet? We met in Toronto, I think. Well, actually, we might have met on the internet because, and that's, that's how people meet these days. Yeah. But I had actually put out my last full-length album in 2016, and I saw a video of him playing along to the pedal steel on the album because it's another great pedal steel player on that record named Burt Carroll who recorded on it, and he was playing on Instagram, and I said, who is this guy? And I wrote him right away, and I said, we need to work together. And then we did. And now you're on tour. And now we're on tour in Europe. First time? Yes, this is my first time on tour in Europe. Okay. Which countries are you doing? We're now in Holland, but... Yes, well, so we're doing Holland, Netherlands. I guess someone's going to have to explain me the subtleties of these terms soon. And then we're going to Germany for one show in Mannheim. We're doing one show in Switzerland and one show in the UK, but it's mostly here. Starting up your international career? Exactly. Yeah, it's been a long time coming. Okay. Ze komt dus uit Canada, wij beide Toronto. Ze had ik al via internet kennenleerd. Ze had in 2016 een album uitgebracht. Daar ging ze dit instrument ook bij. En toen zei ze op een filmpje dat hij dat ook heel goed kon. En tussen spelen ze dus met je beiden. Voor de eerste keer overigens in Europa. Zwitserland, dus nog Duitsland, maar vooral hier in Nederland. You released your latest album, Hopeless Romantic, I think a year ago, something like that? Yes, exactly. I released it in North America over a year ago, but... it's been re-released in Europe on vinyl and CD and distributed here by Continental Record Services. What's the story of that record? Oof, it's a long story. Kind of the story of my life, you know what I mean? But it's about being in love, perhaps some unrequited love, and also adventures and stories from the road. And of also other musicians and how other people have touched my life. Is it a melancholic album? There's some melancholy can be noted, always with me. I tend to lean towards that direction, but there's also some upbeat tracks on the album to look out for, definitely. So there's a lot of full band songs. There's one song that's solo towards the end of the record. Mm-hmm. Ze had een nieuw album uit. Nog net zo heel lang verliezen hier in Europa verschijnt. Want jij weer al in Canada. Ja, het gaat vooral weer hoe de leefde. Nou ja, dat wordt zo vaak natuurlijk wel bezongen door artiesten. Dat zei ik. Beetje melancholisch, maar er zit wel wat uptempo nummers op. In ieder geval is het wel de story of her life. Waardoor het op album Hopeless Romantic waarom te harken is. What are your plans, your ambitions to play all over the world? Do you often play in America? Well, I'm looking forward to touring the United States soon. Haven't done a real tour yet. I've played a little bit in Nashville and as well as the state of Vermont. It must be heaven for an artist like you, isn't it? The kind of music. It really is a good fit for me, but as many musicians know, it's not always easy to go into the United States to work. So, it's a work in progress, but definitely making connections there. I've been going to Nashville for years to do networking and songwriting. So... First Europe, exactly. Priorities. Good one, a very good one. Goed, zal ik natuurlijk wel heel graag naar Amerika. Zit ik wel eens in Nashville West. Ja, alleen eerlijk wezen, als je door dit soort muziek gaat, dan kom je daar, denk ik, heel graag om je kunsten te vertonen en ook andere muzikanten te jaren. Okay, happy to have you on the show. What's going to be the first song you're going to play? Thank you so much. The first song we're going to play is Hopeless Romantic. Live in Noorderwien. You kick my funny bone each time you're near. I double over
laughing through my tears. Why can't you stop this? I can't say what's happening. I'm a known assassin when it comes to killing ears. My heart's been stranded and I've been branded a hopeless romantic. My heart's been stranded and I've been branded a hopeless romantic. A hopeless romantic. Full of hope, they call it addiction. Test my conviction, say we'll never kiss. But I'm told already that we're going steady, and I'm 90 an hour into the abyss. My heart's been stranded and I've been branded a hopeless romantic. My heart's been stranded and I've been branded a hopeless romantic. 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 If I had a chance, darling, if I had a chance in hell, would you tell me or leave me crawling on the floor where I once fell into your wicked eyes, into your deadly thighs? Would you sympathize and release your kill? Once upon a time, you'd write and ask me where you've been. I would bounce back with a sonnet, and I'd bow down to my queen, climb up your castle's spires, riding through forest fires, crossing all your wires. What did it bring? If I had a chance in hell, if I had a chance in hell, I'd be with the devil in good company. But I'd burn through my luck. If you love me, you just set me free.
a chance, darling, if I had a chance in hell, would you tell me or leave me falling in the wake of your sweet spell? Cast me to the floor, ply me with pillow talk. Would you laugh and mock the slave in yourself? If I had a chance in hell, if I had a chance in hell, if I had a chance in hell, if I had a chance. Hank Williams, are you watching me? Do you talk to me? Do you walk with me? Do you want to? Feedback on the mic lines tells me that you do. Let me play another tune to please you. I am but a lonely soul, looking for my better half. I ain't found it. And honky tonks, pretty girls, and truck stop dreams, nothing seems to satisfy me. Heroes often die in the making. They leave their loved ones with their hearts breaking. They sing their last notes, voices shaking. They know it's too late to go home. Living fast on the open road, rolling smokes under rolling clouds, and the rolling hills go on forever. Strip malls and churches blend together. Had a rent with Towns Van Zandt, laid his money down on a roadside pool bar. He liked his women soft and his drinking hard. Bet his bottom dollar on a wild card. Heroes often die in the making. They leave their loved ones with their hearts breaking. They sing their last notes with voices shaking. They know it's too late to go home. Heroes often die in the making. They leave their loved ones
bones breaking. They sing their last notes with voices shaking. They know it's too late to go home. They know it's too late to go home. Uit Canada, Bobby Dove, een muzikale maat. On tour dus, Nederland, maar ook Zwitserland en Duitsland zitten er gewoon aan. En ik hoop dat ze vaker komt. Mooie country muziek dus. En nou, net zo lang alleen, zeker in Europa, had ze haar laatste album released. Hopeless Romantic. Goed, bij deze dus de tip. Ik heb nog wel een tip, maar dan mag je even gewoon de fiets pakken of de auto. In ieder geval de neushoorn erin. Want er komt een hele mooie jongen met Friestalige muziek aan. Dat had alles met Lier te krijgen. En als je toen Lier had, dan had je toen een peer meest. Maar meestal uit Charlene, want die is al heel lang bij Lier belutsen. Charlene, mooiste best, welkom. Dankjewel. Ja, maar hoe lang zit je al bij Lier? Ik word haast net tevreden. Nou nee, ja, Liert International krijgt wat langer. En Liert nou een Iris 5. Ja, maar Lier is takken hier weer. Je komt met mij een initiatief. Ja, De Frieske Nijen. klopt. Wat houdt dat in? Nou ja, uw doelstelling is dat wij naaie Frieske muziek elke keer uit Jan of Jerre willen. En normaliter doen we dat toch een wedstrijd organiseren. Maar deze keer hebben we muzikanten vregen, jonge, over het algemeen muzikanten, die ik vaak net in het Fries optreden, maar wel Friestalig binnen, om een Fries nummer te schreeuwen en ik op te treden. En dat bleef wat achterwege nog bij het Grutte Liert, zeg maar, om het samen zo te drukken? Nou, die leeftijdscategorie die ontbrutst de laatste jaren wel een beetje. We hier natuurlijk wel al de oude jaren de crossovers, dat we jonge of muzikanten vregen om een keer werken met een andere muzikant om aan te gaan. En, maar het gemiddelde leeftijd van het deelnemerspubliek van Liert is toch iets ouder. En wij willen ik die jonge Rijn erbij beloeken. Het wordt een Janne, komende tongetje in Neushoorn. Wordt het een beetje een gala, Janne? Hoe maakt het zin eigenlijk? Nou ja, nee, ja, gala jong. Nou nee, misschien net. Nee, het is, we zitten wel in de Grutte Seel, maar we zitten met het publiek tussen de muzikanten. Dus het is net dat je als publiek op afstand zit, maar de muzikanten op een podium. Nee, we zitten echt tussen de muzikanten. En die treden op. Er worden interviews met hun houden. Dus vertel ik nog even de achtergrond van haar zelf of van hun muziek. En dan zit ik nog bij dichters tussen terug. Dus ja, dan wordt het een jongensvullend programma. Zij zit alleen maar in een lied bij Sintje van de mensen die jongen normaal gesproken net in het Fries. Nee. Hebben ze daar op uitkeersen? Of hij gewoon zijn wat binnen op dit moment muzikaal de grootste Ja, talenten? ja, wij hebben Nick erbij die voor ons het programma programmeert. En die had echt even zo'n van, nou, wie binnen op dit moment dwaande om, nou, of al wat verder, zoals een Boas en Zea, die ben natuurlijk al wat langer bekend. Maar daar ben ik wat muzikanten bij die we nog net zo goed kennen. En die wil heel nieuwsgierig binnen. Hebben ze een opdracht, jongen, of zo? Van screw een nummer in het Fries of zo wat heen? Ja, die ben er ik bij, want net iedereen hier dat dus. Nee, nou ja, Boas Roelevink, die komt van Haas, jonge, 21 hier, fantastische singer-songwriter. Zong dat in het Engels. Ja. Logisch, want hij wil heel fier en internationaal. Maar die gaan echt even bij de heren pakken, jongens, doe hast mooi nummer, zet hem maar roer in het Fries. Ja, nee, klopt. Maar bijvoorbeeld een Zea, die speelt ik in het Boetelaan, of zongt ik in het Boetelaan in het Fries. Dus voor hem is het al vol natuurlijker. Ja. Maar we willen gewoon zien laten van, nou ja, wat van verskaat druk in het Fries kwijzen kan. Ja, en ook, ja, toch het idee een beetje om de jongeren, de jonge talenten, een beetje te prikkelen van Fries, dat kist dus echt broeken. Ja, we hebben wel eens jet van jonge muzikanten dat Fries misschien soms wel eens wat te dichtbij komt. Dat ze het een beetje eng vinden. Dat ze dan echt over hun eigen gevoelens jongen matten. En dat dan Nederlands of zelfs Engels toch wat verder voort is. Ja. Maar wij zeggen, ja, maar wat is nou mooier om in de taal van je het te jongen? Ja, en dan hoor ik altijd een generatie, die zelfs van Friese ouders, die dat maakt ze zelf weer over, zit ik er bijvoorbeeld even bij, de verkeersnaam de bij niet Nederlands, in het Hollands op te vieren. Ja, dat is net hun eerste memmetaal meer. Hè? Nee. Dus ja, die ben je dan sowieso wat Fries kwijt. Ja, die kist dus wel prikkelen. Nou ja, die verstaan het natuurlijk wel. Want als ze hier opgroeit binnen, dan verstaan ze het wel. Dus die kunnen wel gewoon naar de muziekharkje en de van geniertje. Ja. Zea, valt al even Boas, waar hebben we nog meer? Rowan. Dus, Roman Veldman in ja.
Dus ja, dat is natuurlijk redelijk hot om in Ja, heel ja, mooi ja. Fries te broeken. Ja, ja. Spoken Spoken word artiestenheim nog. Ja, van dichter bij Leeuwarden, drie dichters. Nou, wat ik zei is Immen, Marije de Vries. Ja. Ik een jonge dame. Ja, ja, een ontzettend talent. Even nee, Immen. Dat is een dame volgens mij met Frieske roots, maar die wennet in Utrecht. Klopt. En die had het Frieske een beetje ontdutsen. Hoe zit dat Ja, eigenlijk? nou, die hier dus wel al die had al een aantal Frieske noemers. En daar had ze ik al eens een keer wat in een optreden van broekt. Maar over het algemeen treedt ik in het Engels op. Best keerig verhaal. Ja. Ja, eerst maar even zien hoe het rent. En dan eventueel maar dit een nieuwe traditie worden. Ja, als dit goed bevalt, dan doen we het om het hier. Dan hebben we Takkenmier weer een wedstrijd, lied. Want het hier erop hebben we weer een Lied International. Dus daar hebben we wel een deelnemer voor haar. Ja. Maar Lied International is nou om het hier. Dus ja, dan kun je het hier tussen hier kun je eventueel wat oors organiseren. Frieske nijen. Tongetje. Wist u hoe wacht, denk ik? Ja, 8 uur beginnen we, maar we registreren het ik. Dus meestal moet er alles wel om jou wachten haast wezen. Ja, net stenen, maar erheen, maar dan Kom op tieten erheen. Ja, ja. Dank u wel, Charlene. Dankjewel. Lied dus en Lied Internationaal. Dat gaat gewoon eens al je terug, maar er komt dus wat nice bij. Heel nieuwsgierig. Nou ja, als je naar de artiesten en de spoken word mensen die de optreden zullen, dan haast sowieso een fantastische Janne. Kijk je me nou al voorspellen. Goed, dat neus horen dus en de Frieske nijen. Wij gaan terug. Ja, ik had wel zo'n Fries talent. Intussen wennen ze in Grains. En dan hak het door Katie Koss. If my love is my only God, then I won't need anyone to tell me that I'm good enough. I'm good enough. I'm good enough. I'm good enough. A sultry summer night, I feel the time flying by like a man on the run, and he's speeding the gun, but I guess I'm not. I'm sipping my wine. Another hour just died. I'm looking down at my breast, all I see is the sweat, a result of my head blowing up just like that. Oh, where do I go when I'm losing my love? And what do I think when I'm about to give in? Every day I get a little stronger. I care a little less. I play a little harder, and I'm getting big. Da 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 da. Tonight I didn't sleep. I don't believe in a God who will lead me the way or will send me a saint to sit with me and pray. That is just not my scene. But what I do believe is that my God is inside and she'll tell me to fight, leave my worries behind, keep your love on my mind. She'll tell me to go when I feel like my love is gone. She forced me to think of my power within. Every day I get a little stronger. Yes, I care a little less. I play a little harder, and I'm getting there. Oh, just like my daddy taught me, I won't run with the hurt, no. If I work on what I love, then my love will do the work. If my love is my only goal, then I won't need anyone to tell me that I'm good enough. Every day I get a little stronger.
forget something. Oh, just like my daddy taught me, I won't run without no. If I work on what I love, love will do the work. My love will do the work. My love will do the work. My love will do, and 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 my love will do, my love will do the work. Da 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 da. My love will do the Ja, fantastisch. Net alleen zei, maar ik de band eromheen. Katie Kosh, you te gast in deze aflevering van Noorderwien. Ik ben blij dat ze er is. Intrigerende artiest, vind ik het al jaren eerlijk zijn. Katie, leuk dat je er bent. Welkom. Stel even de band voor als je wilt. Op keys, Neil Nieuwkamp. Yeah. Op drums en decor, Koen Gardebroek. Ja, we hebben hem gepromoveerd tot decorstuk. Hè? Blijf zitten. Op bas Deborah Sluikhuis. En op gitaar Berend Rombouts. En ik ben Katie Kos. Ja. En nogmaals, te gek dat je er bent. Vanuit de zin van het Jereveen, in Grange-Lawn. Ja, hoe gaat het met je? Je hebt een EP uitgebracht, Changing My Mind, popronde. Dus het lijkt me een behoorlijk drukke periode voor je. Ja, dat allemaal. En ik ben net teruggekomen uit Moldavië. Ik ben daar op reis geweest voor War Child. En Noorderslag volgend jaar. Dus het gaat allemaal voor de wind. En gaat het ook naar hoe je het wilt? Ja, het gaat eigenlijk volgens plan. Ja, je hebt toch altijd als artiest een bepaalde ambitie of een bepaald draaiboek in je hoofd. En het is dan nog maar de vraag of dat uitkomt. En tot nu toe gaat alles heel goed. Dus daar ben ik blij mee. Even over het EP. Wat is het verhaal eigenlijk van die EP? Heb je dat met de hele band gemaakt? Of begin je dan eerst zelf in je eentje nummers te schrijven? Ja, dat is al 2 jaar geleden begonnen. Ja, het gaat snel, hè? Ja, nou, toen ben ik begonnen met schrijven. En ja, een paar liedjes zijn van mijzelf. En ik werkte dan samen met 2 producers. Dus met hen heb ik dat uitgewerkt in de studio. En daarna hebben we met de band daar live versies van gemaakt. Is het heel erg verschillend wat je in de studio doet en als je echt on the road bent met live concert? Het zijn wel dezelfde liedjes, maar ik denk wel dat je een hele andere ervaring krijgt. En ook wel gewoon een andere sound. Want toen ik de studio inging was mijn eerste EP. En je hebt natuurlijk wel iets in je hoofd, maar dan in de studio komt er iets, ja, toch weer iets anders uit. En we hebben besloten om dat met de producers gewoon in de studio te maken. Dus ja, en met de band hebben we daar echt een band en meer live feel van gemaakt. Dus dat is wel een groot verschil, denk ik. Wat vind je van live optreden? Ik bedoel, op de plaat is het een heel intiem sfeertje wat je neerzet qua stijl. Kun je dat live ook altijd voor elkaar krijgen? Nou nee, ik denk dus dat het live veel uitbundiger... Dat zou ik zeggen, meer up tempo misschien? Ja, gewoon wat meer ups en wat meer downs, zou ik zeggen. Gewoon het spectrum is wat groter waarin we, denk ik, ons begeven. En dat vind ik heel leuk, want ik hou van flamboyante shows, zowel muzikaal als gewoon in wat je brengt aan het publiek, zeg maar. Dus dat vind ik heel leuk. Even een wat nare periode in je leven. Je bent je instrumenten kwijtgeraakt. Er is ingebroken in je auto. Er is een soort crowdfunding op gang gekomen. Hoe is het nou met je instrumentarium? Ja. Maar dat was een behoorlijke tik, hè? Ja, maar dat is ondertussen allemaal weer goed gekomen. Is het allemaal weer klaar? Nou, ik ben langzaam mijn instrumenten bij elkaar aan het sparen. Ja. Maar... Dat is een vervelende ervaring, hè? Ja, nou ja, ik ben heel blij dat het zo is opgelost, want het had veel erger kunnen zijn. Maar zo is het goed. Wat zijn de plannen voor? Het jaar zit er bijna op. 2023. Ja, nou, we beginnen met Noorderslag, dus dat is heel nice. Fantastisch podium. Ja, dus daar heb ik heel veel zin in. En nou, we zijn aan het kijken of we misschien nog een kleine clubtour kunnen doen. Begin van het jaar. En daarna gewoon een festivalzomer. En natuurlijk nieuwe muziek uitbrengen. Want doorgaan dus. Ja. Want jullie hebben de popronde gedaan. Meerdere optredens. Hoe is dat gegaan?
Nou, de laatste show zeiden we dat was letterlijk een sikke show. Als in we waren allemaal heel ziek. En we waren half Met snotbengels en... Nou ja, nog net niet. Maar we waren echt bijna allemaal overleden in de popronde. Maar uiteindelijk hebben we toch... ja, het is gewoon vet veel, man. 30 shows in 2 maanden, 3 maanden. Nou ja, dat is voor promoties fantastisch. En natuurlijk ook de ervaring en echt het hele land door. Ja. Maar gaat goed dus. Ja. Ja. En jullie hebben de studio gehaald. Dus zo ziek was het gelukkig ook niet. Nee. Nee, het is allemaal goed gekomen. Tof dat jullie er zijn. Tot de volgende keer wat mij betreft nu al. Maar je bent nog net van uw zoon. Want ze hier nog spelen, dames en heren. Hier in de studio. Katie Kars en haar band live in Noorderwien. Girl, you lost track of time, but love what you do and the people in life. Girl, maybe you lost your mind, but I know your feels. I can see through your eyes. Girl, you want me so bad, got carried away, but it made you feel sad. Girl, you're all I adore, and I truly believe that. Girl, you look good. All that I want you to say is, oh girl, you did good. Oh girl, you did good. Oh girl, you did good. Girl, I'm glad you listened to me. I enjoy seeing you grow, be true about your needs. Girl, we should care about your tears. Now go take your time and go work on your fears. Girl, I want you so bad. I'll open my arms when you want to come back. Girl, you know you did good. Go find what you like, but don't lose what you love. All that I want you to say is, oh girl, you did good. Oh girl, you did good. Oh girl, you did good. So many things you could have said. You could have said, yes, you could have said. But all that I wanted to hear was much less. So many things you could have said, but all that I wanted you to say was so much less. Oh girl, you did good. Oh girl, you did good. Oh girl, you did good. You did good. You did good. You did good. You did Oh girl, you did good. Oh girl, you did good. Oh girl, you did Oh girl, you did good. Oh girl, you did good. Oh girl, you did. Ja, wat een jongeres en wat een band en wat een geweldige muzikanten. Tof om ze weer eens even te zien. Katie Kars dus. En nou ja, het is een wensing race, maar ze gaat het hele land terug. Goed, we gaan praten en aan luisteren naar een geweldig nieuw project. Opzet eigenlijk door de man hier naast me zit, Jeroen Seinstra. We kennen die van Hoenekop. Maar dit is een wat oorstenk. Tietmachine. Wat houdt het precies in? Nou, ik maak die even verbeteren. Ik heb het net opzet, ja? Ik ben vregen terug Jacco de Boer van Arcadia. Die hier een idee om Friese geschiedenis in nieuwe muziek naar buiten te brengen.
En dan met de bedoeling van dat mensen die normaal net zo vol in aanraking komen met Friese geschiedenis, dat die dat eens jaren en misschien interesseert rijtje of whatever, ik weet het. Maar in ieder geval geen saaie geschiedenisles of een gedichtenavond of zo, gewoon vlotte muziek op een radio kleer. Dus, en toen had hij mij vragen of ik dat dan muzikaal doen moet. En zo geschieden. En dus had je een band geïnstald? Ja, ik heb een band. Mag ik ze even voorstellen? Ja, graag. Ik denk het voor. Veel smoke om. Ja. Het is, op de piano is het Jacob. Die ken je misschien van Sjoerd en diverse andere projecten. Hoendekop, dat is soms ik mij. Desiree de Boer op akoestische gitaar en vocaal van de Bandidas. Op drums hebben we Mark Maas. Bekend, ja, we net van. Hij had vroeger nog eens in Briekenbeck zitten vertelde. Dus. Zie je? Dat zijn credits waar die joggers wat van weten. Dan hebben we nog Klaas Bos. En die kennen we we kennen net van Mink. En we hebben oors. Een echte muzikant dus. Ja, nee, we kennen mij een huwelijksproject met hem zitten en ding. En, dus, en dat wien ze, denk ik, hè? Ja. En doe het woord van die jongen van Hoenekop. Ja, dat klopt. Ja, dit is wel even wat huwel wat oors natuurlijk. Ja, maar hoe had dit... Oké, had het misschien net onderdroegen, maar dan had het bokken helemaal opzet in muzikaal opzicht. Hè? Ja, het we hebben een oproep die gewoon een iepen call nemen ze dat. Van mensen die teksten schroeven worden. En dan, als ik er dan wat mee koer. Dus iets over de Friese geschiedenis. En dan het laus net de geëikte ding. Net de grutte pier en dat soort dingen. Maar ik hoop eigenlijk op... dan we dan Lietse geschiedenis. Zeg maar als lokaal is wat dingetjes. Zoals Johannes Reitsma, die had een nummer over de Godel is een single. Een tekst erover maken. Ik denk, Godel is een single. Ik heb er nooit vergeten. Nou, dat weer dus bij Van Worden. En ik denk, al je rare spookverhalen over. Nou, dat vind ik bijster interessant natuurlijk. Lietse Tijger, heb je het nog hoor? Ja, dat is een tekst van mezelf. Daar wist ook eigenlijk een beetje bij de... Nou ja, dat had wel een beetje een aanleiding west. Wij winnen daar toen met de film, Stier, om daar een scène met tag op te nemen. En toen wie er met zijn afscheidstournee bezig. En dat lag even stil vanwege de corona. En toen zei ik, ik wilde nou wel graag even naar die laatste show van jou. En toen zei als het al je hoe ouder is, dan maak je die tour ouw en komen er weer optredens. Maar dat mocht dus net zo wezen, want voor mij liet ze 3 maanden later weer verstaan. En dat had een beetje aanleiding west om een tekst te maken over hem. En dat is die Shiver straks, of die Hebelsjoen. Dus ja, dat is een mooi nummer, als zeg ik het zelf. Hoeveel nummers heb je in totaal maken? 10. En die komen op een LP? Ja, vooralsnog komen ze eerst op de Spotify's en de Apple Music en dat soort dingen. En dan hopen we begin volgend jaar met de LP bezig te gaan. Al je onder de noemer Tietmachine. Ja, ik ben net echt een bandnaam of zo betocht, maar het project heet gewoon Tietmachine. Dus ja, het is handiger de band dan ik Tietmachine heet, weet je wel. Pittig project, best wel wat, hè? Met Stier, met de Hoenekop. Ja. Je hebt toch van alles, altijd al zelf, maar... Maar dit, gewoon zelf, maar dit is toch heel oors, hè? Ja. Vooral in muzikaal opzicht. Want bij de Hoenekop wist wel dat Leidt Emiel de basis maar met kampvuurakkoorden en dan maakt je daar wat van. En nou wie het zei, ik heb een tekst en dan moet in ieder een nummer omheen een fout worden. Maar zo werk ik nooit. Als ik van mezelf noem als meidje of zo, dan is het meestal, is leuke muziek. En even sinds een tekst bij of een melodie hoor. En dit wie krijgen we eens om, dus dat is soms heel dreig. En ik denk, wat mut ik je mij? Maar en soms gaat het heel vlot. Dan wie het meteen, ik lees die tekst, er zit een bepaald ritme in, bam, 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 bam. Ik denk, die kant kennen we wel op. Dus ja, het is heel verschillend, maar achterhouden heel mooi project. Komt nog een presentatie ook, hè? Ja, 20 december. Scooters. In Ljouwert. En intussen ben er ook een paar singles uit. Dus er wordt van alles met die. En Joert dus bij ons in Noorderwien. Tietmachine. Tof dat jullie er binnen. Succes met het project, jongens. Wat mij betreft tot de volgende keer. En dit bizzen live in Noorderwien. Dream die kriegen wie aan stiende
alles weer om. Op de voet viel alles vertrouwd. En ik jij die kom. Kom bij de rond, Mimi. Kom. Kom bij me juist. Pas dan ken wie werf je er. Pas dan ben wie wij thuis. Ja, dan is kind werd de zinnen. En is de nacht met z'n vier van huis. Ik ben een jager hier van het land. Ik warm me bij mijn eigen vuur. Stenen met mijn wapens ben op die onderwijs. Ik ben hier bij de natuur. En ik jij die kom. Kom bij de rond, baby. Kom. Kom bij de juist. Pas dan ken wie werf je er. Pas dan ben wie wij thuis. Ja, dan is kind werd de zinnen. En is de nacht met z'n vier van huis. En is de nacht met z'n vier van huis. En is de nacht met z'n vier van huis. Hey! Na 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 na. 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 In de schemer van een jong stapt een man uit de door. Die zet wat in de auto en die keert ervan. Toch sjocht nog even achterom. En groet in de westerheen. In een zeel, in een dwarp, staan de stollen al kleer. Een kaartje meer roer, van de safelste keer. En de meesken praten je dagen oer niet door. Liet ze leidje, liet ze kniezen, de zwarigen verliezen. Liet die maar steen bij de door. Alle meesken binnen blied haar zo'n prachtige joen, maar ook hoor. In een zeel vol mijn meesken stapt een man op toneel. Die hiet elke nieuwe wolk om en begint het eerste deel. Neemt alle meesken mij in een mooie jong zonder tijd. En het dwarpshuis dat prust het en joelt het nou uit.
tranen door de wangen. Of een glimke om mijn stutse geniet je van de show. En hier leven bestiet er neerdoos. Lid ze leidje, lid ze kniezen, de zwargen verlezen. Lid die maar steen bij de door. Alle meisken binnen bleed haar zo'n prachtige jong mij ook hoor. In de stilte van de nacht riep een man wen hij hoes. Hij knikt tevreden ta en hij tinkt aan de jong. Sjocht het licht in de verte en groet dit de westerij. Lid ze leidje, lid ze kniezen, de zwargen verliezen. Lid die maar steen bij de door. Alle meisken willen bleed haar zo'n prachtige jong mij ook hoor. Lid ze leidje, lid ze kniezen, zwargen verliezen. Lid die maar steen bij de door. Alle meisken willen bleed haar zo'n prachtige jong mij ook hoor. turf is weer te stekken. Uw bazen willen meer. Uw stenen haast opbrekken. Voor us is het nooit meer. Wij stekken turf. Geen honger leer. Op naar de heren van het veer. Te snijden wij hard jure kleer. Op naar de heren van het veer. Je zint om breed te geven. Ze roepen je uit.
meer keren. Door God of droge zag. Wie zullen ze lesje leren? On us is goed de slag. Wij stekken terug. Geen honger leer. Op naar de heren van het veer. Te snijden wij. Hart jude kleer. Op naar de heren van het veer. De singlesminuut van het project Tietmachine. Hij wordt dus ook nog gepresenteerd in Scooters hier in Ljout in het muziekcafé. Ik ben blij dat ze er binnen, want het is wel een heel mooi nij initiatief. Frieske taal, Frieske geschiedenis, dat komt al hier bij elkaar in deze geweldige samenstelde band dus. We gaan nog een nummer van Tietmachine, maar allereerst bedankt voor het zien, bedankt voor het harkje. Na een week ben we er gewoon weer met dit programma, Noordwien Live dus. En alvast een heel mooi weekend verder nog daar wezen. En dit is nog een keer live in de studio Tietmachine. De grootste flatenblikken zo van mij als in mijn herberg hier. Toch hier wij toch de vet, hier verkeerde sloot. Ik drink een glas vol spiet, maar de storm die had net hoog. Lokaal bier, dat is hier de regel. En kan smaken het nog samen in. Dat telt niet om hier wat te drinken. Is de brouwers net naar het zin. Dus toen die vetkepers verschijnen, razend trog verried. Vluchten de twa die dik beginnen hier. Voort naar de kaming gesteerd hier. Hier wij toch een vet. Hier verkeerde sloot. Ik drink een glas vol spiet. Maar de storm die had net op. Hier verkeerde zet. Hier verbinnen droog. Mijn mij als herberg hier. Ik drink een glas vol spiet. Het bloed dat vullen alle glazen, na jaren op square en street. Ik hiet toch echt net wie te kennen dat een bierke jeert al liet. Hier wij toch een vet, hier verkeerde sloot. Ik drink een glas vol spiet, maar de storm die had net op. Hier verkeerde zet, hier verbinnen droog. Maar wie als herberg hier. Ik drink een glas vol spiet.